toevoeging Sint Maarten heeft geen invloed op Curaçao. Dat was een duidelijke boodschap die woensdag naar voren kwam. Toen werd er in het parlement van Curaçao gesproken over de toevoeging die het parlement van Sint Maarten dinsdag had aangenomen. Het gaat allemaal om het ENJA-akkoord. Curaçao was al eerder akkoord, Nederland was al eerder akkoord, maar die wilden wel voor 10 oktober duidelijkheid. Op Sint Maarten hebben ze op 8 oktober uiteindelijk het ENJA-akkoord ondertekend. Wel met een toevoeging die ervoor zorgt dat Sint Maarten in totaal 37 miljoen minder betaalt. Woensdag werd er in het parlement van Curaçao over gesproken of dat gevolgen heeft voor Curaçao. En financieel deskundige Cariel Monte legde uit dat het gevolgen voor Curaçao niet groot zijn. Dus Curaçao is akkoord gegaan met deze toevoeging. En daarmee is alles net op tijd nog ondertekend. En dat betekent dat de gepensioneerden van ENJA de komende jaren hun pensioen behouden als alle landen, alle betrokkenen zich aan de afspraken blijven houden.